Waarom gaan we niet naar die tent hier omhoog? Omdat daar alleen de ballen zitten. Kom. Ik ben hier deze week al twee keer geweest, man. Kun je ook nog wel een derde keer aan? Je hebt de zenuwen, hè? Wat? Tada, tada. Ja? Yo! Deze man gaat morgen trouwen met de mooiste vrouw uit de stad. En dat moet gevierd worden. Heb jij misschien 5 alcoholvrije biertjes en een flinke schaal kaashapjes? Ik ben niet van de bediening. Oh, sorry. Ik dacht dat je hier werkte. Ik ben de eigenaar. Kunnen we bij jou bestellen of niet? Ja. Nee. Ik stuur zo wel even iemand langs. Lekker vaag. Ik regel wel van de kar. Dus jij gaat definitief trouwen? Ik wist niet dat we hier naartoe zouden komen. Ik zorg er wel voor dat we hier zo snel mogelijk... Weet, laat maar. Daar gaat het helemaal niet om. Dat hele gesprek met Abdel, dat was dus helemaal voor niks. Ik heb nooit gezegd dat ik niet met haar ga trouwen. Oké, prima. Trauma. Maar misschien kan dan iets beter je best doen om mij met rust te laten. Want van dit feestje word ik niet vrolijk. Ja, oké, ik snap. Geen frituur, man. Kom, laten we naar die ballentent gaan hier om de hoek. Yo! Je hebt niemand langsgestuurd. Ja, misschien kan er zelf even iemand zijn. Ik heb het nogal druk. Met ons negeren, ja. Dus we mogen niet eten en niet drinken? Mijn beste vriend gaat morgen trouwen. En jij misgunt hem zijn feestje? Ik misgun hem niks. Wat heb jij tegen ons? Nou? Ik heb geen problemen met hem. Of met jullie. Lijkt er anders wel op. Hallo, laat gaan, kom. Nee. Eerst moet hij zijn excuses aanbieden. Sorry, maar ik zou niet weten waarvoor. Ik stuur iemand, de frituur is kapot. Ik heb helemaal niks over een frituur gezegd. Zeg je nou dat hij liegt? Ik zeg niks, ik weet alleen niet wat je bedoelt. Hallo, laat me gaan. Nee, het is een fucking racist. Sorry? Jij weet precies wat voor types wij zijn, of niet? Hoe moet ik dat nou weten? Ik ken je niet eens. En dat wil je me al te graag zo houden. Wil je me alsjeblieft even loslaten? Jij houdt toch van mannen, of niet? Dat gaat jou helemaal niks aan. Het gaat jou ook helemaal niks aan waar onze ouders vandaan komen. Maar toch heb je daar een mening over. Flikker. Kom nou maar, kom laat. Nee. Eerst moet hij sorry zeggen. Ik hoor niet. Fijne bruiloft. Ik hoop dat je gelukkig wordt. Hallo. Ik ben nu netjes onze bestelling opnemen. 5 alcoholvrije biertjes, een paar van die kaasdingen en groentenloempia's.